Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. My Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien met Joert Wenning, gast aan de tafel. Het is een fotograaf die dwaande is bij een behoorlijk groot project in Tusken. Gezicht van Friesland. Hij is al heel lang fotograaf, hier een dikke tebekzetter vanwege een herseninfarct een tijdje verlien. Maar hij is weer aardig bij de pinken en vandaar dit project dat in kwarten in een mooi boek resulteren zal. Ik zal hem voor te introduceren met zijn naam en dat is Arie Brunsma. Mooi dat is de best, welkom. Dank je wel, Willem. Hoe is het bij hij? Heel best. Ja. Echt net een bevat, zo goed. Ja, hè? Ja. Hoe komt dat? Ja, hoe komt dat? Het werkt in. Mooie dingen doen. Drokke tijd dus. En in Friesland waar je, denk ik. Dat helpt ik. Ja, hing eens bot om Friesland. Nou, ik zelf persoonlijk net zozeer, maar ja, ik vind het wel een fenomeen. Dat Friesland mijn meesten doen kennen, met name de inwoners. Ja. Ja. Geef het wie weinig hebben. Als ik wat muziek meenam, dus dat komt zeker goed. We begonnen met Johnny Cash trouwens. Ja. Ja, hoe is het mij haast natuurlijk lezen, want ik vind het een fantastisch artiest. Maar wat wie voor jou de reden om... Ja, Johnny Cash vind ik een goede artiest. En ik noem mezelf, spreek me gewoon niet om. Ik is jongen wat ik mij maken heb. Dan had ik mezelf net zeer in dat hij natuurlijk mij ook kwam. Maar die was zeer. Ja. En dan moet man lessen leren, denk ik. Ja. Want daar komen we straks wel te spreken hoe dat al je gingen is. Ja. De best op dit stuit drok er waren mij het oren van een gigaproject inmiddels. Hè? Van mij wel, ja. Ja. Ik heb natuurlijk altijd projecten mee als fotograaf. Dat had als doel om mezelf te trainen. Zelf beter te maken. Ik heb techniek soms. En soms kent wij in, hoe ging ik met mensen om. Maar het had altijd iets een opdracht van mezelf, jong. En dat wie met dit project eigenlijk ik zag. De opdracht wie om waarom te komen als fotograaf. Nee, dat is niet fout. Ja, en dan begin je, dan ga je een idee en dan begin je aan zo'n project. Ik zit ongelooflijk gelukkig samen met mijn vrouw doen cool. Cynthia. Ja. En sinds ik heel goed schreeuwen. Na het is niet fout, hebben ik en hier later hebben wij een bedrijf starten waar we together doen. Omdat er eigenlijk de enige manier wie om, voor mij om, we met de zaken waan te kennen. Ik heb hem hulp nodig. En daar komen ze bij aan. Dat is heel waardevol. Schouder om schouder. Ja, eigenlijk op het eerste punt. Ja, de ene manier waar je, dat is omhoog. Hoe lang bent je fotograaf eigenlijk? Ik denk 15 jaar. Want hoe is het begonnen? Nou, ik bouwde vroeger webwinkels. Websites en webwinkels. Voor de webwinkels van bevraag ik wel, hey, krijg ik een fotomaatje of met oude foto's af voor die website of met producten verkopen op de webwinkel. En toen ik samen met een compagnon. En toen zeiden we, misschien mogen we wat meer tellen dat maatje van productfoto's. Toen kwam er een apparatie en werd mij het 360 graden fotomaatje kost. Dus helemaal rondom. En dat hebben wij toen gekocht, het apparaat. Dan heb ik verschillende dingen met die. Op een gegeven moment hebben we gezegd, het is dus te beperkt. We ontwikkelen zelf een machine. En die bouwt er ook een apparaatbouwer. Eenmalig. En daar maken wij de rotaties mee zo nemen. En dan komt er een heel in technische gedeelte van fotografie terug. Maar belichting en uitlichting. Als een ding draait, dan komt van alle kanten komt hem zien. En ik blikte dat heel leuk te vinden. Het technische stukken om. Met daarin vergip je maar ik, hoe werd er met licht, hoe werd er met reflecties. En uiteindelijk ben je dan bezig en dan komt er wel, komt op een gegeven moment tot de vraag bij productfoto's, misschien mogen we dit presenteren op een andere manier. Ja, ik geef toch altijd om mensen. Nou, ik zei, dat ken ik. Dus komt een keer een bot blom met een leuk vrouwtje bij je brengen. En zei ik, dat? Nou, en dan zie je dat, ik krijg een foto van mij, maar ik krijg mijn bruiloft, ik doe, zeg ik dat. Van 10 jaar op door, hè? Eigenlijk vind ik het een soort hobby, want wie het wil. Het is nog steeds een hobby, vind ik het.
Alleen gelukkig kan over betalen we. Dat wil doen. En ja, ik vind gewoon de combinatie tussen iets creëren en iets meidje van oor. Heel mooi, benoemd. Dat mijn stuk techniek wat een beetje. Maar er mag natuurlijk techniek beheersen, waardoor ik net van me kan rijden. Nee, en zeker met mij, ja, die geldt bij alle soorten van fotografie, maar portretfotografie, dat is best moeilijk, liek het me. Nou ja, fotografie, het wordt zei, is schreeuwen maar jocht. Dat is letterlijk de betekenis ervan. Dus mijn lachtwerk, ja, dan mijn flitsers of. Nou, dat heb ik mezelf knap eigen maken. Maar het is een echt vak, hè, wat dat onbelangrijk. Het is echt Vind van ik alles wel, weer, ja. inderdaad, van licht, maar ook van de camera's, van hoe je het Het opstelt. is een vak, maar het is ook een beleving. Je moet er daar van genieten kennen. Ik wil cursussen doen, daar is die altijd van de stel van de zijn hoe de meesten gaan genieten van. Als je terug een wereld rennen van, daar is een mooi plaatje, dat is een mooi plaatje. Hoe kan ik het zo mooi mogelijk verslezen? Dus ik vind het een verrikking. Ja. En dat is nog steeds altijd. Want rennen ben keuring, zo dan zie ik altijd om me heen. Dat is een mooie loft, of dat is een mooi plaatsje, of dat is een mooie reflectie. Of, ja, dat is gewoon zit erin bakt. Had je de neiging om alles echt daadwerkelijk te fotograferen? Of Nee, is dat het gaat nou nog klaar relatief gauw leer. Maar als je burger dat makkelijk, je hebt een mobiel telefoon bij je. Dus Nou, daarom, ja, je zit alles constant foto's. alles maar op te nemen. Ja, en de kwaliteit daarvan wordt ik steeds beter. Dus ik ben zelf fotograaf en die zegt, nou, ik werk met een iPhone, dat is mijn kenmerk. Dan zei ik net, ik ga even een echte afstelling aan. Zeker bij portretten of bij oordingen die fotografeer. Maar de keuringen, ja, neem ik keuze net altijd toch wel foto's stellen mee. Soms denk ik wel, hier kan maar bij me, maar ja, soms dan kan je krijgen net tegenal bij heli of. Dan ben je toch wel beperkt met je telefoon, maar uiteindelijk kom je daar altijd in heel eind mee. Nou goed, Johnny Cash. Hier van mij we nog wat verdraaid van Nienke Laverman, Saberenloon. Ja. Dat is mooi. Ja, ik ga Nienke op de foto zetten voor dit project. En ja, Nienke is een hele spirituele vrouw. En ik moet zeggen dat het mij dat heel erg aanspreekt. En zij had een vastjes genomen dat ze in haar leven een stuk kan. Haar jonkie dat dan. Nou, ze zit in de wereld. En dan zei ze naar jonkie van. Al wat zit kan, dat leven een stuk kan. Nou, dat is altijd de mooiste tekst te kennen. Ja, dat griep mij gewoon uit het hart. Ja, kan ik me voorstellen. Ja. Soms haal je dat met muziek. Ik kan emotioneel worden. Dem drive back. Ik hoop dat het droeg worden kan. Hè? Til der gipen Når et løp Når det sene Giv din liefke om Alles komt goed, zei hier in dit nummer van Nienke Laverman, Saberenloon. Het stier op het lijstje van platen, en dan bedoel ik muziekplaten van Arie Brunsma. Fotograaf, wel grappig, want ik heb hem hartstikke nog 4 platen van me. Toen zei dat wordt wel dreig om die foto's uit te zieken. Dus die kwartsluiting moest er eerst even uit. Mooi dat hij de gast is. Hij is dwaande met de laatste stappen te zetten in een prachtig project. Gezicht van Friesland. Met portretten van alle Friesen, bekend, onbekend. Die hij in ieder geval zo onspreekbaar vindt dat hij naar de meeste tagien is en daar de mooiste foto's van maken had. Daar geven we straks wijdwijdig op praten. Waar, door mij en waarom. En het hele verhaal, Arie. Is even naar die jeugd. Waar bent je eigenlijk opgegroeid? Ik ben een walpiek. Je bent wel echt een woordpiek. Nou ja, ik ben bijna in Jestrum. Dat hebben we wonen. En ik ben opgegroeid in Droeham. Toen ik 4 jaar ben ik verhuisd naar Droeham. Ja, daar ben ik groot geworden. Ik zie op school in Boepenpost. Dus dat is toch wel de wonen. Mooie jeugd hoor. Ja, ik heb een heel mooie jeugd gehad. Ik heb een vrije jeugd, een bochtenoorsoort. Echt een Friese jeugd. Het land in. Ja, een ziekie. In mijn geval. Old school. Ja, old school, ja. Ja, Sletjes zat springen, er, polstok een springen. Ja, tuurlijk. Ja. Die winnen lekkerst. Nou ja, dat jouwt de natuur is. Dus ja, dat heeft van zij met kring, denk ik. Ja. Dus hij ben echt natuurmens. Ik ben een boer. Ja, dat is mooi. Ja. En toen stiet er de muziek op? Of radio? Of helemaal niks? Nee, Stil? ja, net, nee. Ja, snijden, zei dus hij de geheime zender op. Ha, Stil ik niet. dat stel ik er niet, het Harkema, ja. Wij zijn in Droeham op de grens. Dus bij ons ben in Harkema. Ik ga zelf nog 2 jaar in Harkema wennen. Mijn eerste eigen huisje. Ja, het bloedt naar aparte wereld.
Komt er dan prot of hing het er bot om? Nee, ik hing er net boven. Mijn mama nog steeds in het ouderlijk huis. Dus zij is 88. Vind ik heel knap. Zij is 16 jaar oud. Dus Ja. ja, het wint helemaal een plekje. Zij zei altijd, ik kon je net bij. Ik kon net op vakantie. Het is prachtig hier. Je behalve Ja, een soort waardhuisje, ja. Ja, en nu zei hij net de behoefte om voor te gaan. Nee. Die Friesland heb ik er ook aan af van hem. Ja. Hoe stond je toen daarin? Nou, ik maak dat wel graag de boeten de grens, hè. Was je graag reizen? Nou, net per se. Het maar een gelukkig prijs dat we nog een camper hebben. Dan kunnen we snel nog even nergens heen. En eerst hebben we nog voor gaan en nog wel dit hier dan Luxemburg, Duitsland. Maar we hebben een plan om volgend jaar voor elkaar in Zweden te zijn. Zweden en Land hebben we heel goed omgesprek. Ja, waarom? Schotland, ja. Ja, Zweden had ruimte. En daar is nog een soort vrijheid. Als je kamperen was 6 de auto aan de kant en dan mag je kamperen. Ja, in Schotland mij dat ook, hè? Voor een deel ook. Ja, en ik leerde nooit Albanië in mij. Misschien ik mooi te werden. Nou, dat is prijstechnisch wel leuk. Ja. Maar je moet er even heen. Ja, ik weet u daarvan. Schotland aardig op prijs is. Ja, Ja, maar nou, van een whisky leer van we. ja, de space side, de hoek van Schotland waar de meeste whisky distilleerd wordt, dat is, maar het is een prachtige wereld inderdaad. Ben je er al eens west of worst er heel graag in? Daar heb ik nog wel heen. Nee, ik ben er nog nooit west. Ik ga ze mijn broer zijn, maar die is ook fijn van Schotland. Dan misschien maar met z'n beiden maken heen met de camper. Ja, ken je de Highlands meer als horen hier? Dat is Oh, nou. indrukwekkend. Ja. Maar dat geldt ook voor Noorwegen en Zweden. Prachtig. Noorwegen is prachtig. Ja, bij mij inderdaad een keer vakantie geweest. Noorwegen en Zweden. Schitterend. Ja. Maar dat vies noffelijk even de grens hoe, even een oren. Even over langs, even over de wereld zijn inspiratie op. Maar ja, maar ik ben een natuurmens. Dat ik naar een mooie natuur zie op bergen. Ja, ik vind het prachtig. Was dat altijd al hoorn trouwens? Natuurmens? Ja, dat wel. En ik het reizen hier? Nee. Nee, ik ben een reiziger. Nee, maar ik kom ook Nou, nog uit met mijn dingen dan weer. naartoe. Nou, nee, ik ben er wel en ik heb hem squallen rond toen moest ik werken. Eerst kost hij een heel hard werkt. En dat boter net zit tussen mijn baas en mij. Dan komt er wel op, ik heb wel wekker. Ik wil net de bier zitten. Dan is het met de kiegelijk. Ja. Ik ken het ongeluk aan, maar dat is natuurlijk heel onwaarschijnlijk, hè? Ja, die koers net zo groot, hè? Nee, die kan wel heel iets. Ja. Dus ja, Mooi man, ja prachtig. en zeker dat we zoer ben van de Leugelika. Ja. In mijn jeugd nog, toen ik nog jong was. Ja, dan wie ik er moeilijk van harte brengen. Wist een jongen, een puber die te prut op een paard, de kroeg in stappen en Nou, wij gaan eens feestje van Ringo en een Catabra. Maar verder net. Nee, ik ben een bedeesd jonker, denk ik. Ja. ja, en de tien niet trok. Kattenbruis is er al naar hier meer. Nee, we kennen één keer de bedon 4 keer. Maar dat lijkt mij. Ik ben net zijn donser. Dus slak moet ik in mijn roer. Wat die opleiding, dat wie ICT dus, omdat je webdesigner. Nee, ik heb vrije tijdskunde studeren. Eerst de HAVO en toen toegepaste vrije tijdswetenschap. Maar toen nog. Toen was het vrije tijdskunde. Dus ik ben eerst 2 jaar in een diploma toegepaste vrije tijdskunde. Vrije tijdswetenschappen. En hoe kwam het dan in de internetwereld te worden? Dan? Nou, dat lijkt me interesse eigenlijk wel. Ik heb hetzelfde geld dat ik misschien wel hier studeren kan. Wilt. Nou, ik ben begonnen met bouwen van websites en zelf ontdekken hoe werkt dat. Ga ik helemaal alles niet zelf ontdekken. Zelf mee, man, dat ben ik mijn fotografie in principe ik. Ja, en was al verteld, dus, op een gegeven moment komt het in dat hele technische deel van het fotograferen te lonen. Je hebt die machine kocht. Ja, 360 graden. ja, Dat had ik zelf helemaal uitzocht en Ja. hoe dat dan mat. ja. De hele machine heb ik zelf betocht wat er kennen moest qua functionaliteit. Ja, Dat lijkt me behoorlijk pittig. dat was een mooie klus. Ja. En dat wie al hier al op het JRV, want daar zit het bij die bedrijf. Ja, het bedrijf zit in Sint-Niek, maar daar waar ik. Ik hier altijd een studio in Sint-Niek, maar hij is net verkoeken en meer betalen. Toen ben ik in in Lemmer geweest. En nu zitten we dan bij een collega van mij. Die zei van, nou, kom je maar. Maar doe best de goed om met mijn foto's te maken. Ik kan misschien nog wat van je leren. Nou, dat vond ik wel een hele eer. Dus ja, ik zit bij een collega van mij daar in de studio in Heerenveen. Daar maak ik gewoon een broek van maken. En dat vind ik heel fijn. Ja. Ja, het is ook een hele fijne jongen. Dus,
Ja, en dat mag toch ergens wijwerkje natuurlijk. Wat dat onbelangrijk, zeker mij. Want de werkers together. Ja, nou ken ik op locatie en zo, ja. En dan moet je ook mee. En dan red ik me gauw. Voor de gezicht van Friesland had ik het grootste deel van mijn patent echt wel op locatie maken. Ja. Heb je bij mij in studio geweest? Begin met muziek draaien. Oh, hè? Doe maar, jong. Ik dacht, we beloven in Frieske sferen. Ja? Gerrit Breedler. Ja, Gerrit Breedler. Ga ik op foto's zetten. En dan kom je met de muziek in aanraking. Ik denk, oh, die man is wel muzikaal. Ja. En dan alleen nog een hele goede schilder. Hij kan hele mooie schilderijen. Ja. Ja. En dit nummer, dat koest het al of net? Let dus daarom drinken? Nee. Dus het has dankzij het project. Wist je erachter? Heb je dat ontdekt? Ja, dat is wel zo. Ja. Gerrit Wie wel een Breedler. mooi verhaal, want we tussen trok kennen. Ja. Want ik Jan en Gooitske Breedler hier tip kreeg de Akamarij. Akamarij hier op een foto zetten. Die zei, nou, aan het Gooitske, een vriendin van mij, die moest ik op een foto zetten. Ja, want Anne Goitske is weer de dochter van. Ja, klopt. En ja, ze geerde maar zijn project ook. En dan kom ik bij je en zei, oh, maar die zou ik heel geschikt worden. Nou ja, en daar ben ik altijd wel voorzichtig mee, maar ik in het project passen. Het maar net alleen maar bekende vrienden dan op een gegeven moment. Dus dan een Gooitske per se bekend. Dus daar een afspraak met maken. Twee bij Anne Gooitske zei, was mijn heid ik eigenlijk? Ik zei, die heid? Ja, Gerrit, dat zou wel leuk zijn. Nou, die went daar, zei 2 kilometer die kant op. Nou, zeker een belje. Nou, bellen. Ja, dat kan wel. Dus dan ben ik in de auto stappen naar Gerrit erin. En uiteindelijk gaan we daar nog lekker praten en een mooie foto maken. Ja, Mooi verhaal. ja. Ja, maar dat ben een mooie ding voor zo'n project. Ja. Daar krijg ik energie van, dat heb ik nodig. Ja, hè? Ja. Die we straks wel gaan. Ja. Eerst het nummer Gerrit Breedler. Liedjes daarom drinken. Waar alles is een oeren. Liedjes daarom drinken. Gerrit Breedler. Mooie live-opname van hem in de Sing Sing studio in Metslavier. Sinds ik ervoor ik maar even bij. Het stier op het muzieklistje van mijn gast van Joert Arie Brunsma. Fotograaf. Drok dwaande mij een prachtig project. Gezicht van Friesland. Daarin ben een heel soort hele mooie portretten te zien van bekende en wat onbekendere Friezen. Het gebeurt al hier op een moment dat hij eigenlijk, bromshot op een hele moeilijke tijd. Maar toen had op een gegeven moment een herseninfarct kregen. Ja. Ja, kregen vind ik altijd wat een raar. Ja, woord ik in ga deze, krijgen, maar ja. Nou, dat kan mij. alsof Ja. je erom vreeg, maar zij is natuurlijk net. We ontkomen er net om, want dat had natuurlijk in leven behoorlijk op een kop zetten. Ja. Wie dit project er wel kwam, maar Nee, dat wie dit project aan de kant, denk ik. denk ik net, hè? Dat denk ik net. Nee. Nee. Wat is er gebeurd eigenlijk? Nou ja, ik kreeg een herseninfarct. En dat is... Wat gebeurt er dan, meidie? Ja. Nou, dat weet je al op dat moment net. Nee, hè? Hier is het terug. Nee. Nee, ik wie in Aljouwert. Mijn dochter zie toen nog op shorttrekken. Die trainde toen ik in Aljouwert. Dus ik ben aan het heiten. En dan wij dan wat een rondje te draven. Die ben aan trainen moesten. Nou ik 8 kilometer Aljouwert. Ik was sportief dus. Nou, een rondje draven. En ik kwam rond bij de Elfstedenhal en viel me net zo heel fit. Ik dacht, nou, apart. Ja, hij is- kilometer uit de stoel, nou ja. 12 vingers in de neus. En nou, ik ben de hal in rond en nou, ik denk, nou, ik weet net, het lijkt me net lekker. Zo. Dat, nou, daar ben je mee klaar met trainen, dus zei nou, mijn neus toch, ik denk dat ik maar erbij moet. De neus erin. Achteraf, ik denk, nou, die man voor mij deed een beetje uit, dus dan is mij. En ik ben thuis kwam. En ik zei tegen Cynthia, ik zei, nou, ik ben net fit. Ik denk dat het mij net goed valt. Ik zei, ik hoef je niet meer. Ik ga lekker bij bed. Nou, dat is een uur of jongen. Ja, wat zien was. En later is Cynthia bijkwam en ja, uur 12 in, denk ik. Dat heb ik zelf natuurlijk net meer. Lijkt heel wat de scotch in bed. En toen woek ik het uit. Ik moest naar de wc met manier, maar ik kon naar de bed komen. En zij had mijn jongen, de moederhond geven en de honger moet net, voert moet net. Nou, ze voor die in het waar bellen. En dat is het beste wat er gebeurde op dat moment. Dus mijn vrouw had mijn leven redden. Maar het wie toen al even een tijd onder gong dus achter Nijbesjongen. Nou, ik denk het wel. Ik vind wel bij het hudraam dat ik sterker zeg. Ik denk, nou, let er toch van, had ik mijn dochter wel. Nou, ik denk dat ik op een tafel is. Misschien wel het feit van het land fit viel. Maar toen net per se een signaal te werden.
Nee, dat ga ik wel eens vinden. Zuurstoftekort. En Ja, nou zo. je lichaam reageert op een sportinspanning als het ware. Nou ja. Dus dat we mijn sirenes naar het ziekenhuis. En dat is een scan maken en dat we dermate ernstig dat ze me daar helpen kunnen. En trost voor in dezelfde ambulance trost toen naar die stonden nog. En naar de grens. En dat weet ik nou wel. Heb je mistig. Ik zeg alleen, ik weet alleen nog dat ik naar boeten zeg. Dat alleen maar blauwe lampen zeg. Wie is bang? Nee. Ik ben een tel bang geweest. Nee. En wie is constant bij? Ja. Dat we in de grens komen, daar weet ik niks meer van. Toen weer het gebeurt. Nou ja, dan ben ik door de operatiekamer in Schoot. En dat is platspeuten. En daar ben ik geopereerd. Nou, ik heb een hele ingewikkelde operatie. Dus ik kan alleen nog mijn grens doorgevallen aan mij. In mijn letter verteld. Maar achteraf, juist dan verhaal, zei ze, ik had de arts in de van zijn, nou, dat wordt heel dreig. Überhaupt geen eens helpt. En dan altijd dan komt, dan is het nog een hele moeilijke operatie. De stoltjes zitten sinds stoltel dus, er is een beschadiging, er zit nog niet van de slagaders, die door de hals rennen, dat ben fjouwer. En niet in de van sinds scoring. Ja, net stikken, maar dan heb je een flap. Het uitlijn van de Marciano is een binnenbaan en een boetebaan van een fiets. En in de binnenbaan zit een beschadiging. Dat is een flap die weer naar binnen dateert. En dan gaat de bloedwervel in. Ja, dan komt het tot. Je daar een stalstoel ontstond. En dat is loskern. En dat is verderop in hersen. Een beetje verderop in de vers zitten nog. Daar kon het allemaal bochten waar dan ik. Nou, weer een plak waar ze heel moeilijk bij komen. En weer een groot stalstoel. Dat betekent een groot stuk van de hersenen geen zuurstof meer krijgen. Dat weer rechts, aan de rechterkant, de linkerkant is de vlammen. Nou, het had mijn stofzoger krijgen, gaat dat erbij halen. Stofzoeker? Ja, als ik met de lees in de slagader in, dan gaat het een beetje hard naar de boven toe. Oké. En dan, ja, maar dan paar ik maar weer, hè? Ja. Maar is het mij net wel leren? Nee, nou, deze mensen hadden vertrolleerd, denk ik. Ja, nee, gelukkig wel. Ja. Ja. Dus, nou ja, die man had het, zo zei het echt, ja, dan pakken we dat beter en zoeken we dat vast en lopen we dan naar boeten. Nou, ik blik dan behoorlijk stelsel te werden. Ja, hoe komt dat? Nou, hij zei, ja, dat kan. Achteraf, ik kom het natuurlijk net terug. Ja, die zit een beschadiging in de slagader, daar komt het terug. En dat kan ontstond weer terug. Ja, verkeerde onleg. Of ik kan komt terug een impact van een val of een klap op een hals of wat dan ik. Maar dat had ik nooit aan bij me weten. Domme per gewoon. Ja, dikke domme pech. Maar die operatie die op zich zegt van die wie goed voor ons. Alleen daarna heb je nog heel riskant omdat er ja, zoveel keer weer. Die hersenen beginnen op te zwellen. Dat zit wel vaker. En dan maak je een scan, dan zie je de binnenrand tussen de linker en rechterhersenhelft, die moet in de midden blijven. Nou, die verskoot. Omdat de rechterhersenhelft beschadigd is, dan zet hij op. Ja, vocht vast. Ja, dan komt de linkerhelft in verdrukking. En dat wordt gevaarlijk. Dus na de operatie, ja, werd een heel kritiek. Toen zei mijn vrouw ook bellen van nou, we gaan hem nog in de gaten. En dat wat is, dan mag je naar het ziekenhuis komen. En kom morgen mama. Ja, min of meer de beste gebied, net dat er dan nog wel is. En toen wist er nog bij? Nee. Toen net meer? Nee. Nou, ja, blijkbaar wel. Mijn vrouw zei later wel, ja. Ze had toen inderdaad een casebespreking bij mijn bed. De arts, maar zijn discipelen zat dan. Maar het is natuurlijk een universitair ziekenhuis. Is die nog even En in dat de was jas nog in? Ja, en toen had ik wel een soort van kabaal maken van je moet zien mij praten, net hoe mij. En die mevrouw ook heel belangrijk zei van, nou dit is Arie Buns, maar dit is een persoon, dit is een man, het was bij het is net een nummer. Nee. Maar ja. Zij gaat er toch in zijn ziekenhuis. Ja, die meeste moet ik wel leren. Ja, dat heb je op het moment dat ze dus inderdaad mij constant in de gaten houden. Met name de verpleging dan op monitors en ze nog dan bij me zijn moeten vingers kniepen, dat weet ik nog wel. Ja, en als het dan achter gaat, dan wil er niks zijn. Dan wordt de rechttas gepakt, dan wordt het operatiekamer komen, dan gaat een stuk van de schedel en dan gaat de hersenruimte. Dat is wat ze dan doen. En dan wil er niet meer bellen. Dan moet gewoon zijn, hup, leven redden.
Maar dat wie net nodig. Gelukkig. Nee, maar om even in voetbaltermen te spreken, dus het is met jou 4-0 achter. Ook dat zei je. Ja. En zat Jereveen ooit van Ajax gewonnen, ook, maar zij is 5. Nou ja, ik ben net een voetballer. Dus, Nee, maar als het aardig opredt. Dus is hier, we gaan nou over het project praten, maar hoe lang had hij dat kost om daar in ieder geval bij wat van te herstellen? Want ik ben nog steeds aan het herstellen. ja, dan ga ik nog steeds terug. Ja. Ja. Maar ik ga momenteel nou, ik ben 4 jaar verder. Je het heel goed. Ik ken het me beter, maar dat weet je net. Maar momenteel was het dat ik weer zo'n ding wil oppakken. En die vroeger ik die hutravond bijvoorbeeld. Wat wie die perspectief op het moment dat het ziekenhuis uitgiest? Nou, ik ga een ziekenhuis uit naar eerst een grens. Ja, wat het idee hier is op dat moment? Van, nou, dit Ja, je weet niet, ik heb geen idee wat er gebeurt wie ik. Hij heeft vaak geen idee wat dat inhoudt. Nou, ik een boek lezen van Jilbal Taylor, mijn strook op inside hier, dat is een neuroloog die zelf een hersenvaart had. En dat dus ik bewust mij maken. Die beschouwt dan heel mooi wat er gebeurt, wat er uitvalt. En ja, hersencellen die daar binnen, die kun je in principe net weer om. Dus ik ben biscuit. Nou, ik zit in een rolstoel. En mijn linkerkant is gewoon verlamd. en gezicht hangen Ja. nog. En die praten, hoe dat al? Nee, voor geen meter. Van die meter. Nee, dat had ik heel dreig van. Heeft mijn revalidatie, mijn logopedie. Omdat die spraak van mij zo belangrijk was om te kunnen communiceren. Maar meestal, als ik in een foto zet, kan ik zitten van, kan ik ervan, jij maar staan. En dan maak je dan een foto. En dan sta je dan een verschrikt hartje op een foto. Je moest in contact komen meestal. Dat heb je nodig om verbinding te maken. Ja, dat kon ik net. Nou, ik kon wel praten, maar ja, dat is natuurlijk moeilijk verstaanbaar. Ik kreeg sowieso moeilijk om verstaanbaar. Oh, ik altijd al moeilijk om verstaanbaar te praten. Ik heb de neiging tussen te leeg te praten en te snel te praten. Maar ja, misschien dat maar als de vrouw niet wil. Ja, dat lijkt me hard. Ja, dat is dreig. Dat is dreig. Ja. Ja, dat lijkt me hartstikke dreig, ja. Maar goed, ik ga wel toen ik een grens, dat heb ik heel goed mee besluiten van. Oké, dit is mijn kan, wat dan werden mij, maar wat er gebeurt, ik ga alles eraan doen om daar weer om te komen. Dat vind ik mooi. Dat vind ik voor duidelijk. Ik bedoel, ik ben trouwd, ik kan een vrouw, ik heel vol van haar en ik ga het wel bij hen, pubers. Nou, die ben nou al geen puber meer gast. Nou ja. Hele pubers. Nou, daar word je het over voor, daar ben je heid voor, daar word je verstaan. En dat kon net. Maar dat moest. Dus ik ga mezelf voor in de vechtmodus zetten. Maar ups en downs, denk ik, of niet? Ja, heel zo downs. Dus griffmomenten gewoon hartstikke... Nou, ik ga nooit twijfelen aan het feit dat ik wel beter wil zoeken. Van de meeste mensen vaak die kennen. Ja, sommige mensen herstellen daar nooit van. Ik zou net zeggen dat hij nou minder het werken dan ik toch. Nee, ik ben een kwestie van pech of geluk hebben dus, denk ik. Of... Ja, en hoe dat het is keer en Maar hier is de aardige skeer, maar Ja. de renstwerk, de praatwerk, is werk hier, Alles. de foto's maken, is alles in wezen doen. ja. Hoe haast dat gewoon heel wat fanatiek revalideren of niet? Nou ja, ik ga het misschien wel gaan dat ik een goede therapeut hier. Ik ben natuurlijk eerst een weekend na ik grens ben ik naar Jereveen geweest. En daar stond ik voor de eerste rapporten. Maar daar begin ik gewoon. Hoe wie dat? Voor het eerst Ah. verstaan. Nou, wat me van herinner kan, is dat heel surreëel. Het is net, doe je gewoon staan toch? Dat komt met in op dat je dat niet kennen. Nee, terwijl je een herseninfarct gewoon hebt. En dan, Ja, dan doet de voeren gewoon net. en dan zit je in een rolstoel en dan kan ik me voorstellen, maar dit vul ik nou even in. Dus denk je van, poeh, ik hoop wel dat ik ooit daarin kan. Ja, en daar begint mijn steen in. Ja. Gewoon een rand van bed. Hoe wie dat soort overwinning of op die... Ja, maar ik ga elke stap heb ik al een 6 4. En dan komt een stap zetten. En dan komt een strijdstap zetten. En die 4 weken of na een week. Dan ben je daar, rond ik met de fysiotherapeut. Een looprekje. In de rolstoel naar de oefenzaal. En dan moest ik dan in zijn bregen rennen. Beide kanten stukjes. Zijn brug gelijke liggers. Daar is natuurlijk terug. Nou, dat ben 5, 6 stappen. Nou, ik ga Cynthia bellen of weet er niet meer. Heb ik ook net. Dus ik zou bellen haar. Of vertelt haar van, hey, ik ga jou erom. Nou, dat is feest. Ja. Maar dat je 4 stappen zetten, kan ik 6 zetten. Ja, Nou, dan zij kun je scannen. Ja, dan kun je het oprekken. Ja. Als je er maar in je keer aan bent, hè? Ja.
Dus ik kwam in een beetje zwijgen in het revalidatiecentrum met 3 maanden west. Daar ben ik een rolstoel binnen kan. Daar ben ik erin naartoe kan. Op een gegeven moment wie staat achterin moest om. Ik kreeg trombose spuiten. Het ding is even te zeer. Ik zei, kom ik hier al? Ja, dan was de zoveel meter in de partij. Dus nou, ik doe nog een. Ik zoek haar een zuster, maar die een broeder. Die jongen die kwam bij leger. Ik kon heel goed mee opzitten. En die zei, jongen, we gaan weg. En we rondje op mijn biljarttafel. Nou. Misschien weer op een tafel, ik weet het niet. Beide keer een koer, hè? Maar ja, rondje eromheen en we naar bed aan. Nou, weer meter nog. Op een gegeven moment wie vind ik prik nog. En toen koek ik mij alle therapies kruis koe weer in. Maar mijn stok, maar ik rond weer. Op een gegeven moment koe ik zonder stok erin. Dan mocht ik zonder stok erin, maar ik heb dan ik nog met mijn stadstemmen krijgen om het stok naar mee te doen. Nou, die kreeg ik op een gegeven moment 16 verpleging. Ik ga de rolstoel en een stok op marktplaats zetten. En ze dacht dat serieus bij. Nou, ik ga nog nooit zo laken. Humor is belangrijk, Willem. Dat doe ik voor jou. Ja, dat is vol lang. Die zelf wat relativeerste de situatie was 10 zegt hoe raar dat klinkt. Want het is natuurlijk... Vind ik vast te prikken om 4 uur dan mijn kameraad. En een kameraad, maar het was een kameraad van mij. En die man die kwam ik zei, ik ken die. Ik zei, mooi, ik zei, ik ken die net. Nee, ik zei, ik ben die en die. En toen had mijn band op een foto zetten. Oh, ik zei, ze van meestal op een foto zetten. Ja, zei je wie een 8 bent. Oh, zei eigenlijk net. Ja. En toen wist ik wat wie. En daar kon ze goed op zitten. Maar die is, ik kan herseninfarct nog maar terug een operatie. En die heeft leukemie. Dus ik denk, ja, er ben altijd een goeie die er dan minder had ik. En dat leert sterk wel. Dat is zo sterk. Ja. Maar we gingen wel vast te prikken. Na 4 uur gingen wij om een pilsje. Dat mocht natuurlijk net. We slikken zelf wel medicine. Ja, aan de andere kant wel bloedverdunners. Hè? Nou, precies. Ja. Maar wie vooral even lekker denken bij een normaal wat ik ken. En biljarten, nou ja. Dat lijkt me hard door leven. Zit pro-effect in de bal, denk ik. Nou, heel soort. Ja. Maar ongelooflijk. En dan op een gegeven moment kost het thuis. En dan Ja, na 3 maanden komt het dus. ja, pakt je leven dan Oh, op nee, of na net? 3 maanden is niks. Nee, dat, misschien dat dat gevoel haast, maar wie dat heel... Nou, best verwassen, ja, van oh, denk erom, dan begint het pas. Ja. Nou, ik moest nog wat, ik kom wel thuis, maar thuis wanneer, daar moest nog wel een jallie en nog naar snits. En hij, die van maar goed zitten 3 dagen en dan wie komt daar de polyklinisch te revalideren. Moeilijk wordt. Polyklinisch. Nou, ik ga dus 3 dagen daar en ik zit, hoe moet ik daar komen? Ik ben met de bus geweest, nou, ik zou leuk, dan komt bij de bus bij het ziekenhuis. Dan moet je van het station naar het ziekenhuis rennen. Ja. Hoe betekent dat? Mijn therapie al. Nou. Dan kan ik even een oproep doen op sociale media van hey, ben er mensen die misschien denken van nou, zullen die jongen helpen om een keer in het ziekenhuis te brengen. Nou, hier een appgroep. En staat er misschien in. Die oude mensen, nou, dan ben ik die dan wel, houdt die dan op. Fantastisch. Zoveel mensen die helpen. Tjong, wat een verhaal, joh. Ja, en zo ben ik dus 30 gaan skarrelen. Ja. Met jullie hier, toen moesten we riemen bij jullie. Nou, dat slag net. Ik is allemaal volle pine. In mijn schouder en de hand. Ik kon de stuur naar beet horen. Ik kon de hand wel bewegen, maar ook om op stuur hier, nou, die is dat zeer. Zit de goal in de auto. Ik ga wel getroffen wezen, we waarom een beetje ver naar een physician assistant, noemen ze dat. Dus een arts die wat meer leert had. Ja, die had op een gegeven moment, nou, met die houding, want die holles die voor vroeger. Nou, als je nou je tape plakt hem in recht. Dat viel wel nog, maar het holp net echt voor de pine. Dus op een gegeven moment zie je bij de fysiotherapeut en zie ik er helemaal trainen. Dus ik stwar er helemaal in. Dus ik ga daarna zoeken autorijden. Ik heb het samenpland, want dan moet bij mij autorijden. De meeste naar mijn autorijden. Heb ik net vertrouwd. Nu kan je daar al die prikkels, kan je net verwerken. Maar sta je dingen graag licht doen. Los van het feit dat ik al de tonderzegel al in mijn broek begon te schieten. Want ik kon ja, en de richting weer en de stoel draaien en schakelen. Iets te veel van goeie nog. Ja, dat kon gewoon net. En bij autorijden kan je gewoon geen risico nemen, dat maakt goed. Daar ben ik ook meestal bij.
Dus ik zoek de volgende dag uitrijden, maar had ze al bellen. Nou, dat zei hij gewoon nog, denk ik. Heel knap van dat zij bellen had toen, op het zin van nou. En dat op een moment dat ze zei, nou moet het echt aan jezelf werken. Hè? Maar te kleren, dat is dan nog net best. Dus heb ik ook psychomotorische therapie gehad, waarbij het echt leert, nou, wat wel uit mijn grens, hè, waar ken ik wel en waar ken ik net aan. En wanneer moet ik meer rust nemen. En dat het soms beter is om een stap om te doen en dan wat we afdoet. Even ademhelje, dat Ja. iets verspreken. Uiteindelijk ga ik wel met die bestellen. Dus die vrijheid weer om. Ik koop weer op haar en koop een fotomaatje. Want tot die tijd moest ik dus mij ook klus die. De wienbokland die vreeg ik een fotomaatje al. Ik heb ook al een beetje zwaar al bij therapie in mijn fotocamera. En een fotomaatje mocht. Dat is mijn geluk, denk ik. Ik ben voor de eerste keer bij de arts hier. Wie een letterenarts in opleiding. Nou, die vregen me waar best. Nou, Sa, Harry Brunsma, mijn fotograaf. Wat was ik graag kennen? Nou, is een fotomaatje. Dat is alles wat ik wil. Nou, zoals je naar wegkomst, dan was ik in huis het weekend. Een weekend. Toen dacht ik, ja, doeg. Kom ik ooit bij? Ja, dat wel. Weekend daarna zie ik over thuis. In een weekend mocht ik een nacht naar huis. Nou, huis is prachtig, het mooiste wat er is. Maar dan maak ik een beetje zwaar. En dan gaat die vrouw naar huis. En dat bloest daar. Wow, verschrikkelijk. Ja, dat is het. Ja. Nee. Dat is het moeilijkste. Dan breekt hij een hard woord. Dat is het moeilijkste, ja. Maar geen keuze, Willem, je moet er terug. Nou, en dus is hier. En de presentatie van het boek komt in de buurt. We hebben een project haast helemaal klaar. Tenminste, alle foto's en portretten mee maken. Hoe best u op het project Gezicht van Friesland kwam? Want op een gegeven moment knapst op. Er komt wat viewer weer in. Dan pakt hij een werk Ja, erop. Best bij klopt. fotograaf. En hoe komt het op dat idee? Nou, ik denk dat het begin 2020 weer. Toen wilden we toch wel z'n vieren. Nou, we willen wat dingen doen koelen. Fotomaatje koelen. En ja, weer Arie die denkt van. Als ik mezelf trainen wil, maak ik een project aan. Ik mocht heel graag mijn meesten werken en dan in projectvorm. Ik ga er een project in. Hoe baardmannen. Een man met een beurt. Ja, dat zou dat bijvoorbeeld. Hè? Nee, zeker. Zeker, ja, dat is een beetje. Mijn mem zei altijd mij wel een beurt worden. Maar ik word geen beurt, gewoon zeker. Dus. Ja, dat is goed. Oké, maar hier is het eerste allemaal baardmannen. Ja, in een van de projecten, automobilist, ga ik gewoon meerdere projecten in. En daar kreeg ik al heel veel energie van. Maar het is juist als je in een soort flow komt, in een soort community vaak. Ja, maar dat is heel nieuwsgierig. Dus zelf, ik ga een baardman om zo maar te zitten. Dat was een boek. 1200 man mijn beurt, prachtig. Net alle foto's prachtig, maar gewoon het project op zich, omdat het nou, die Het hele prachtig. idee en wat je... Ja. Ja, contact met die meesten. Ja, daar krijg je energie van. Daar krijg ik tenminste energie van. En ja, het is een stukje waardering van je werk. Maar dat hebben we al jij nodig. Dat elke kunstenaar, net zelf nog pretenderen een kunstenaar bent, maar je schept wel iets, je maakt wel iets. Ja, die zie ik het wel maar een soort waardering. Het mooiste dat van oren komt vanzelf. Of van de meesten de foto's, dat is het allermooiste. Ja, dat is het mooi vinden. Ja, Ja. dat had een muzikant ik, denk ik. Die hoop ik zijn muziek omslaat. Die maken wel iets wat uit mezelf komt. Ja, en soms is het Maar je doet het van oor. wat maar één is die het mooi vindt. Hè? Dat gevoel. Nou ja, maar je doet het wel van oor. Ja. Ja. En dat is ook typisch Fries trouwens. Er komt wel deze boeken naar voren. Wij in Friesland zijn in staat om hele grote dingen te organiseren, als Stedentocht. Maar dat doen we net voor jezelf. Dat doen we van oor. Ja, dat is een beetje de... Ja, dat is wel een beetje een Fries karakter, denk ik. Want hoe best op dit project kwam? Er moest dus... Ja, dat vreeg is, hè? Ja. Ja, nou, ik ben net bewust op ziek naar die zin. Projecten komen meestal bij me. Ik heb ook een keer bij mijn broertje in de realiteit. Nou, die waren daar prachtig. Mooi het wetter. Dat zei ik. Best nou ook een Flevolander of een Fries. Nou, ik moest er even naar denken. Nee, ik zei, ben een Fries, bloem Fries. Ja, en dan gaat de bal in. Dan zet hij me hollen en dan praat ik aan mijn Sint-Eeuw. En dan die zie ik er nog wat dingen op. Dan komt op een gegeven moment de Friese paradox komen voor. Want daar hebben we geïntroduceerd door het Fries Sociaal Planbureau. En de Geertrude de meesten in Friesland
het geluksgevoel in Friesland het hoogst is. Nou, wij Friesen vinden dat helemaal vreemd. Dus, maar, terwijl uit alle onderzoeken die er wel binnen blijkt dat hoe meer geld dat zegt, hoe hoger de welvaart is, hoe hoger het geluksgevoel is van mensen. Maar dus net in Friesland. Maar daar is de welvaart relatief zo net aan het leegst. Ja, ja, de hele maatschappij. We leven Wij zijn eigenlijk kwart zijn eerder maar wat gelukkig. minder inkomen, et cetera. Het hele, Ja. De statistieken doen het eigenlijk helemaal net zo goed. Nee, behalve dat het om geluksgevoel gaat. Dat wordt heel goed. Ja. Staan bovenaan. Hoe kan het dan? Nou, lees het maar eens uit. Hoe kan dat? Ben je er nou achter gekomen of net? Nou ja, we hebben wel bezocht uit de duinen. En dan hebben we onderzoek naar Westerhof Sociaal Planbureau. Maar goed, die komen op me aanleiden. Ja, daar komen wij natuurlijk in alle verhalen. Ik wil alle verhalen vertrouwen. En dan maakt echt zin. Die had de promotie aan, die had al die verhalen. En toen ik was van, hé, waar zitten die dingen in? Ik ga ze even mijn naam, maar daar kan ik ze net al je onthouden. Maar Friesland is bijvoorbeeld de beschut van de meeste vrienden thuis. We houden van reizigen, we kunnen roelen heen en ben prachtig plakken op de wereld. Maar het mooiste van voortgaan ligt het gep wat het gevoel van thuiskomen. Ik ken het mooiste doen, hè? We hadden je goed, je 4000 burgers en maar we verbonden. Hier maar wij waar we binnen. Als wij boeren welkom in Friesland passeren, dat is heel vaak in de Vlaanderen. Dan komen we boeren langs, nou, het is een peer. Ja, bij Lemmer. Nou, dan kom ik zelf vaak langs, dan rijd ik oeren. Kom ik uit Westenwijk, dan kom ik oeren Bregen. Ik denk, ach, ik ben weer thuis. Zulke sterke toer. Dat is uniek, denk ik, van mijn geval. Nou, dat gevoel, dat helpt mij zijn geluk. Thuis. Veilig Thuis. dus. Ja, veilig dus. De Friese taal natuurlijk, in de vierde. Die verbindt dus met alle oren vrienden om het zijn. Het is een taal, het is net een dialect. We hebben een gerust op wat een taal is. We praten erin, we denken erin, we draaien en we zingen erin. De taal die het rekker, de taal van het hart. De woorden die zo volle betekenen. Wij binnen altijd binnen bij de Friese taal jaren vieren wij verbinding. Eigenlijk al kennen jullie elkaar net. En dat geldt ik van mij in een boek die in een zwaar werkt. De Friese taal houdt een gevoel van eenheid. Hoe mooi is dat als je in een zwaar werkt en dan kun je met iemand praten die dezelfde taal praat als je als ziek bent. Dat zelf voor die ik vast had, denk ik, een beetje zwaar, net. Ja, maar een beetje zwaar praten meestal Fries. Ja, dat bedoel ik, maar dat Ja. je had ook een vertrouwd gevoel, denk ik. Ja, absoluut, zeker. Los van het feit dat het een enorm zwartzame instelling is. Ja. Dat heel goed op me past, absoluut. Ik gun het iedereen verbloeden, hè, daarvan. Maar... Nee, maar had je er komen, dan had je het leven vertrouwd en veilig. En... Ja, zeker. Nou, dat ben ik zeker. Daar kom je mij trouwens mee. We zien mijn groepje dan. We nemen dezelfde revalianties. Dat zei ik eerst van televisie, voor mij waar je maar maken hebt. De revaliantjes. Revalianties, ja. Ik zie 2 handen in de groep, dus ja, dan heb je dat. Ja. Zo op mij maken we zo. Maar ik heb een liedje ding. Ik ga ook zitten in een liedje ding. Die waarderen wat we hebben. En we willen dat terug aan het night in. En ben ik een opgroeiende ruimte. We hebben blij met eenvoud. Ik denk dat ik wel een soort kenmerk is. Dat we het zo van communiceren. Liedje ding. Nou, voor deel van mezelf persoonlijk natuurlijk. Ja, want toen had je al die reacties gekregen op die foto's en iedereen moest er een stukje bij schreeuwen. Ja. Toen herkent je dus echt in die stukjes dus. Ja. En ik hoop gewoon dat mij de boek heel soort mee is aan dat leer. Ik denk, oh ja, dit is ik zag. Dat is maar, ik riep ook gewoon door dit project mijn oren door de provincie. Dat is gewoon zo. Want hoeveel bent u uiteindelijk worden? Meesten? 100 al, man. Dat is een heel mooi getal. Dus dit voor ja, het vervullen van je zielsmissie. Nou, hoe mooi kan het worden? We zien toen de stem van je volle meesten, maar op een gegeven moment krijg je een project, dan vind je hier, dan praat je daarmee in hoe, en voel me een uurtje over. En ja, hoe voller moet er dan worden? Nou, al is te weinig. 100 al weer een mooi getal. Maar ja, dan was het een lijstmeidje waar die 100 over. Nou ja. Hoe gaat dat niet? Ja, nou ik ga vot zijn. Ik get mij om meesten. Ik get altijd om meesten. Ik get net om een afdeling toch. Ik get net om de Friese afdeling. Ik get net om het Zuidstation. Ik get net om de keersen of het Friese kinderen. Dat ben nou even mooie dingen. Die kom ik zeker halen in een plekje in boekering. Maar wat mij meest erbij. Uiteindelijk, wat wij doen met z'n allen, dat geldt van bedrijf. Ik heb bedrijf ook samen met mijn vrouw had via het vuurvinder, dat gaat over. Met name over hoe vinden wij van best op de wereld als bedrijf zijnde. Wij hebben best nodig. Dat komt altijd bij mij uit. En Friesland en ik.
Ik denk, als we nou van dezelfde gedachte naar Friesland zoeken, dan gaat het om meesten. Ik ga net over. Als je materiële zaken. Uiteindelijk draait het om meesten. Dus ik wil letterlijk Friesland een gezicht, ja. Daar heb ik het gezicht van Friesland. Ik ga ook geloof van Friesland. Maar ik ga om een gezicht. Wat nou het gezicht van Friesland? Dan ben de meesten die er waaien. Maar die doen mij met koor. Dat is een stukje karakter wat in de meesten zit. Nou, dan komen al die dingen die staan. Ja, de bevredigste meesten denken van, hé, wat maakt het er nou? Kursk op Frieske. Nou, dan komen dat soort dingen naar voren. Het project zit er haast op. Ja. Dus ik is daar een beetje bromsje. Is er iets kamers verwachten hier? Is dat Meer, volle verwachtings? Of? Nou, nee, ik hier de hoofdboek van Leidsekoer. Dat ben je. Nou, dat is slagen. Ja, gelukkig niet jou voor die beleid die met de amateur maar mee om te gaan. Hij doet dat maar niet, maar niet krijg een hersenenvaart komt die nog net meer verlaten met mijn haast. Ik ben toen fysiek net heel veel aan het investeren. Maar ik heb er wel vertrouwen in dat wij komen zo. Je maakt 6 stapjes vooruit. En zolang je dat doet, ja, bij 4 weken kan ik saai worden. Dat heb ik altijd van. Je hebt daar 5 kilometer, joer, dat moet mooi zijn. Nou, zo'n route voor mij net meer, dat heb ik geleerd. Alleen nog bij het einde heb ik het net. Ik ga nog steeds vooruit. Ik ben 4 jaar verder. En de meesten die namen onder een prachtig project zetten. Ja. Nou, ik naar alleen nog gaan. Die vrouw. Ja, wij hebben bij. Het echt met z'n bijen. En dat vind ik een hele mooie toevoeging eigenlijk aan het feit van mijn fotografiebesteding en het werk aan mijn projecten. Ja. Ik dacht, zij had AI in de tekst, want zij is heel goed met tekst. Dat had er altijd ons persoon dat ze dat rekening kwijt kan. Maar het week een lange reis. Een zware reis. Het is goed dat het clear is nou. Ja, zeker. Er zitten 100 oude foto's. Nou ja, die winnen op een gegeven moment die kleren al van vorig jaar. Maar ja, dan komen de teksten. Nee. Ja, en dan moest de mensen achter de broek zetten van, hé, er komt een stukje nog. Nou, wie mensen zijn. Het Sip van de Ploeg bijvoorbeeld zei van, nou, kan ik naar bij hem thuis komen? Dat vind ik mooi, daar kan ik persoonlijk met hem praten. Dus ik ken al die mensen versioen. En ik kijk er gewoon, maar ik had al de vragen. Dat die ik altijd woon. En dan nam ik het interview op, had ik het niet bij sommigen. Dat vindt hij een mooi verhaal, maar ik stuur me naar de meesten aan. Ja, dan met de goedkeuring, als ik dat trek, komt er nog achterom. Na het 100 keer. Ja, en dan zijn de meesten die reageren helemaal net. Zijn bijvoorbeeld de bekende Waarman ik in dit project. Nou, achteraf werd het heel logisch dat hij net reageerde op je vraag. Hij komt de tekst er nog. Dan je horen dingen aan hollen. Ja. Maar het is wel een boek. Ja. Piet Paulusman. Piet. Ja, echt. Net te druk. Wat een fijne man weer dat. Ja. Ja. Dan komt hij thuis en dan zei hij, ik ga gebak voor die hellen. Nou, ja, elke persoon in het boek heeft zijn eigen verhaal erbij. En dat maakt zijn project van mij persoonlijk heel bijzonder. Type dingen die net in het boek staan. Ik ga net in het boek erbij zetten van, nou, Piet, ik gebak hellen. Dat heeft niet zin. Het mooie van Piet, dan ga ik voor in dat het verhaal die in is toch met zijn broer, zijn tweelingbroer. Ja, dichterbij koek wat DNA en al van nek komen. Dan zit je wel in te krammen, oh, donder, hoe maak ik dit nou oplossen? En ik heb het idee dat dit hele project, het boek, een soort afsluiting van de periode is, maar misschien ook wel een nieuw begin. Ja, dat is het. En doortekenen en door hier. Dat is een cliché. Nou, in dit geval werd het dus echt zo. Sommige clichés zijn net voor niks een cliché worden. Nee, nou, en dat in dit geval ik zo. Wat was een beetje die toekomst? Hoort die bedrijf weer helemaal Ja, het is op elkaar vallen, ja. opstarten en opstarten? Runnen, ja. Als vroeger maakte ik zo productfoto's. Nou, dat had ik heel goed geweest om mee technisch te bekwamen. Maar uiteindelijk ben ik wel achtergekomen dat het werk in mijn meesten mij het meeste leidt. Dan krijg ik vaak waarom dat het meesten prettig vinden om door mij foto's te doen. Misschien ben ik een prettig mens. Nou, dat hoop ik maar. Dan van jezelf zitten, dat is een beetje raar. Maar door als ervaring, dat ook eens te bieden. En soms mij het gewoon van jezelf zeggen, hè? Nou, dan zeker over mezelf. Dan ben ik een prettig mens. En dat hoop ik in de foto waarom te zijn. Ja, dat ben ik een prachtig mees, vind ik. Een mooi project. Dankjewel. Heel mooi project. Nog een onderdeeltje van weer, maar gelukkig is het helemaal uitwaaien door de hele provincie. De presentatie komt eraan en dan leidt hij in principe in de bonkerwinkel. Of hij is wel, denk ik, via internet te bestellen. Ja, meestal kan je bestellen via Ugezicht van Friesland.nl. En ja, er zijn enkele winkels die de boeken in het verkeep hebben. Die verkepen de boeken al voor u.
Ik vind En het mooi daar dat ben ze ik op vier... binnen, kom ik al hier op een website te staan. Dat verhoort bij de dag. Ja. Ik vind het mooi dat ze 4 weken aan bent. Ja. En dat is die zeest. Dat is die verhaalbank is. En ja, bedankt voor het mooie project. Nou, graag niet. En ik Ik hoop, hoop een heel zo'n mooi project met je kan. ik hoop dat je hier net bij bloedt. Nee, ik hoop ik ook. Daar ben ik wel ook mee eens, Willem. Hou er zo. Ja. We zijn nog hier nummer. Gaan we nog hier? Ja, Leonard, nou, er is me nog vallen meer op, jongen, maar we gaan nog ruimte voor je. Leonard Cohen, there's a crack in everything. Ja. Dacht bij de like komt in. Mooi, hè? Dat was een mooie tekst. Iedereen had wel wat. Ik heb wat hem is ik heb een krekje ergens. Maar het mooie is dat we dat ik nodig gaan om mooi te worden, om interessant te worden van oren. Dat maar fotografie staan. Meesten binnen perfect. Net iedereen komt perfect op een foto. Mijn uitdaging is om iedereen op foto te staan, staat iedereen is. Zelf binnen. Ik kreeg als commentaar bij serie portretten van deze 100 over. Van professionals, van wat en we stralen deze mensen naar rust en tevredenheid uit. Nou, dat ben vrienden, dat ken ik hoor. Maar heel mooi te zien wordt. Dat is wat je wil. Mooi er ook in. Meneer Bruinsma. Nou, dank u, meneer Walpiek. Mooi is er Wiers, dank u wel. We draaien zo aan het eind van deze aflevering van Noorderwind. En ja, zo vrolijk in op de site. Gezicht van Friesland.frl. Yes. Hoe Fries wil je het hebben. En dan kun je de resultaten zien. Met een heel soort mensen die je kennen. Wiebe Wieling van Alsterrentocht. Valper de Haan. Nou ja, geef zo maar even terug. Ik Piet heb Pallersma. mensen die we net kennen. En ik ben het pro mensen die er net bij kennen. Maar die wel hele mooie foto's krijgen. Van in dit geval mijn gast, Arie Bruinsma. Nogmaals dank u wel, jongen. En succes. Graag niet. Ring the bells that still can ring. Forget your perfect offering. There is a crack in everything. That's how the light gets in. There is a light you can't always see.